Onze eerste finalist is Anja Kikke. Ze is 41 jaar en ze komt uit Brunsum. Op het eerste gezicht geen hele normale moeder. Maar als de vaste loor vandaan breekt, dan verandert ze in een echt optoogbeest. Anja, hoe ben je overal te wonen hier? We beginnen donderdags met de vrouwliedtrek in Brunsum. We zeggen altijd te gaan en ook voor het vrijdags naar de sleuteloverdracht. Zondags optocht in Merkenbeek. Maandags de grote optocht van onszelf. En de dinsdag zie je afsluiten in Gulpen. De pakken die deze dames dragen zijn 4 jaar pimpelmeisjes. Wat een pleitje zeg. Anja, die bekskes. Wat is het verhaal erachter? Ja, we hebben eigenlijk alleen maar het thema dat het van alle kleuren is eigenlijk. In de Brunsum hebben ze nooit een vast thema voor de optocht. Ja. Vriendin Isolde, vertel me eens, waarom moet Anja winnen? Nou, Anja is al van het kleinste af aan loopt dus met in de carnavalsoptochten met familie en vrienden. En ze begint dan met de 11e van de 11e en zo gaat het door tot aan de carnaval, de vrouwliedtrek, ik weet. Ah, jammer. Kom, op nu. Ik zat er aan lekker in. En dan is Anja gewoon niet meer te houden. Het stuitert alle kanten nu. Dus ja, daarom moet Anja, vind ik, dus carnavalsvierder van 2013 leren.